Ja, ik hou helemaal niet van clowns. Nou, blazen! Flikker op met je clowns. En die dieren, dat wordt het zielig. Zonder dieren. Ja, het is wel gebruik nu gewoon geiten en zo en paarden. Nou, wat ergens dan. Ja. Dat is eigenlijk. Ja. Anders. Let je op je... Ja, ja. Dus een beetje aan het opruimen, organiseren. On our way to Carlijnsplaat, we took advantage of the perfect local weather, while the rest of the Netherlands was being covered in rain. Unfortunately, we just missed the bridge opening, so we had to wait for another hour with some other 20 boats. So finally, the bridge opened and we were all on our way again. At Carlijnsplaat, we forgot to make any videos, but here are a few photos to get an impression. Our original plan was to make a small round trip around Goeree over Vlakke. Unfortunately, the weather had other ideas, resulting in high winds and bumpy seas. So we decided to skip that part and return the same way we came, by the river. Ja. 4 stuks.
So here we are, finally installing the shower. A few years ago we already prepared everything. Pipes and everything were already in place. But because we had very good showers in the marina, it was never our priority. Dat kwam van boven, hè? Nee, volgens mij niet hoor. Ik heb de handdouche aangezet. Beter. Jammer. Oké. Dit is het. Koud. Er gebeurt niks. Nee, want je selecteert nu van koud naar warm naar koud. Je moet hem Oh, dat is zo'n ding. Stop. Oké, die andere kant. Stop. Only now we realize what we have been missing. I guess we will have to refill the water tank more often now. Okay. Hola.
Gaan we citroentjes niet meer zien? Nee. Hier dan. Beter. Ja, nou de rest nog. Nu de rest nog. If it works, it ain't stupid. Ja? Ja. Et voilà. Dan wordt zo hard gewoon recht en haaks. Ja, wat zeg je? Nee, zo hard recht en haaks. Maar er moet sowieso eerst nog paneel tegen. Ja, dat dacht ik al. Dacht jij dat al? Ja, dat kan ik zo zien. Ik denk eibollen. Ja, mooi. Oké. We kunnen ook gewoon het raam wegdoen. Gewoon dichtmaken. Ja, of anders zet je erachter en klaar. Maar wat, hoe breed is het? 68. Maar we hebben ook een hele instructie erbij. Nou, hoe het moet. Hoe moet het? Doe het goed. Ja, zo. Ja. Het moet gewoon recht. Nou! So this is looking really good. Except for the window. We have to cut that out some other time, but this looks really nice. So really happy with this. Because and there's going to be some light strings over here, which will look awesome. Yeah, so past ook niet. Nee. Zo moet jij. Ja, dan moet hem zo houden.
Zal ik hier een foto van maken? Maak er even een foto van. Oh! Oh, gelukkig had ik hem. Samme. Maar je kan toch die onderkant... Oké, prima. At Colijnsplaat, we forgot to take any photos. At Colijnsplaat, we forgot to make any videos, but here are a few photos to get an impression. Our original plan was to make a small round trip around Goeree-Overflakkee. Unfortunately, the weather had other ideas, resulting in high winds and bumpy seas at sea. Dat is ook raar, hè? Ja. Unfortunately, the weather... Ja, hou op ook.